En de moest je blijven drinken, warm te blijven. Nogmaals, de optocht is een get andere vorm, wordt hij uitgeschikt. Niet door rust, maar vanwege de gladheid op de weg. Hebben de Templiers besloten geen wagens te laten rijden, tot het te gevierlijk wordt. Die had die behulp op de wagen en dat is te realiseren. Het is ook even een prachtig jaar. Doe maar. Ja, de hubs van die lui, die denken altijd zwart-wit. Is dat bij jullie ook zo? Nee. Wij proberen juist het verschil te laten zien. Het is niet zwart, het is niet wit, het is zwart-wit. Het is zwart-wit. Maar je hebt dus wel heel veel kleur in het leven. Heel veel. Kijk maar naar onze lippen. De lippen zijn rood, de rest is zwart-wit. En Geer heeft ook heel veel kleur in het leven, meneer. De kleuren zitten hier. En u komt u uit Duitsland? Nee. Oké, nou heel veel plezier. En dan zien we hij ook, hij zit hier de battenvierenstoel. Normaal hebben ze een goede geluidswagen. En dat kost dus dit jaar niet. Dus zie hebben hun improvisatie opgepikt. En de wagens wat normaal met hun mitgeslept worden, die deden nu in de auto.